Maar liefst 3 saxofoons. Soprano, is dat een soort saxofoon? Dat is de kleine. Oh, de kleine, kijk. Toch altijd handig als ze een... Hallo? Oh. Bas van der Zwaan, Goeiedag. goeiedag. Met wie heb ik het genoegen? Jan Simons. Dag Jan. Ja, ik volg het programma al jaren. Ik vond dat immer geweldig. Het enige wat ik jammer vind, is het vuurstukje van nu. Dat wat er vroeger houdt, dat vond ik geweldig. Ja, de ritter door een straat heer. En ja, daar kijk ik elke dag heer, zegt de man daar. En dan riet er door een sloot heer en dan bellen ze aan. En dan maken ze een trek op en dat vond ik geweldig. Ja, maar zo jongen. Ja, dat is ook niet direct de deur open. Oh, Ja, dan moet ze eerst de sleutel pakken. oh zo ja, ja dat Ja. klopt, ja. Ja, mogen we binnenkomen? Oh ja, zeker. Ja, ja, ja. Dat mag zeker. Zo. Kom binnen. Even zo. hè. Veugeltjes. Oh ja, de gevleugelde vrienden. Ja, Dat zijn die gevleugelde vrienden. ja. Ik zet dat even in de zietkant. De verwarming. Zo daar. Ja. Dat zijn er aardig wat. Ja, 18 of 20 wordt, joh. Dus ja. Hebben die plekje nog? In die... Jo, Ja? die, Oké. die vermaken zich heel goed, joh. Ja, Zeg Jan, ja. 3 saxofoons. Nee, veer, ja, in dat koffer heb ik nog één. Die zit in dat koffer. Veren werkelijk. Maar wordt ze net een speulen of zo? Hè? Of heeft ze dat ding niet voor de... Jawel, dat Ja. is toch weer uitbaar gespeeld, joh. Joh, ja, dat klopt. Maar hoe lang speelt ze al saxofoon dan? Ja, dat is een lang verhaal. Ik speel het nu pas sinds weg. Een jaar ongeveer ben ik er wel mee begonnen. Heb ik er wel aangeschaft. Die heb ik vroeger gehad. En heel lang geleden. En toen heb ik op een gegeven moment weggedaan. Waar ben ik met Wiener begonnen. Met Wiener accordeon. Ja. En dat ben ik toen gestopt. En toen, nou ja, en nu voor een jaar geleden word ik een cd's aan het draaien met saxofoons. Ja, en ja, ik denk, ach, wat je toch mag, ik ga er wel mee beginnen. Word ik verloren. Ja, dan ben ik er wel mee begonnen. Maar heeft ze ook bij Ja. gezelschappen gespeeld? Ja, vroeger, joh. Bij de fanfare of bij Ja, de... ja, vroeger bij de fanfare, joh. Waar, hier in het dorp? Ja, hier in het dorp, ja, Echt ja. hoor? Ja, ja. En ik heb nog in een orkest gespeeld even. Ja, een tijdje. Dus, maar dat worden ook saxofoon, joh. Maar ik hou er niet met moeten stoppen. Dus ik vind het toch, je kunt echt het gevoel erin leggen, meer als wenn ze Wiener speelt. Nog meer. Wiener kunt ze ook wel het gevoel in leggen, maar niet zo wie dat. Deze met, dat is toch anders, joh. Oké. Dus, En wat is die, want ik zoek door een... ik vroeg dat net, me af, wat is een soprano? Maar dat is, dat is een kleine. Nee, de soprano, die is nog, dat is alleen de ligatuur. Ik heb daar een mondstuk op en dat is heel erg klein. En er zit daar dan past er een ligatuur op van een sopraan. De sopraan is de klingersaxofoon, die is recht. Of wat je er nog gebogen, maar dat is er nog kleiner wie die alt. Dat is er nog kleiner. Is nog hoger gestemd. Dat is tenor, is de meest voorkomende twee. Tenor en alt. En wat zit door in? Er zit nog een alte, zo dezelfde wie die. Oh. Alleen andere, die heb ik toch nog inzetten, joh. Ja. Perry, ik weet niet of ze erop voorbereid is. Nee, ik ben niet voorbereid. Nee. Dan kunnen we Jan gaan laten spelen. Zeker. Ja? Wil ze dat? Ja, wanneer je dat wilt. Een heel klein stukje, heel Ja, kort. oké. En dan moest ik pakken, het instrument pakken was ik wils. Ja, hier heb ik dat mondstuk net opzetten. Nou. Dus. Ja.
Maar ja, wat zou ik spelen? Welk stukje? Ja, ja, dat is even, ja, wat zou ik daar spelen? Ik zei net, ik kan met een saxofoon kan ik er meer gevul inleggen Ja. als met een wiener, met een accordeon. Ja. Dus speel eens heel kort iets waar veel gevul in Oh zo, ja. leed voor Ja, dich. wat zo, heb ik zoveel dingen. Ja, moet ik wel proberen, lukt raak. Ja, proberen. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Ik kan me niet herinneren dat ik ooit iets van Elvis op de saxofoon heb horen spelen. Ja, goed. Are You Lonesome Tonight? Ja, ja. Als er niet veel gevul in... Ja. Dus, Maar als ik speel, dan ben je volgens mij helemaal in de muziek. ja, dat moet toch, joh, zeker. Zeker, dus, Maar ja. wat een enorme bak lawaai met alle respect, ja, hè? ik weet wat Wat ze een bedoelt. power zit erin. Ja, maar dat kunt hoofdzakelijk door. Niet door het instrument, nee, door het mondstuk alleen. Dus, wanneer ze zo gaat, kan ze bijvoorbeeld in een fanfare, had dat geen erop zetten. Die is de dirigent zich weg. In een fanfare, ja, daar moet ze niet mee aankomen. Willen die gaan het ha. Vroeger in de fanfare hou ik minder monds, gewone Selma, gewone Ebonite. Zachte dirigent, wat heb je toch voor monster doen? Het gaat van een orkest, ik breng die andere wegen ander met. Dat kunt hij door het mondstuk. Dus. Merk zich trouwens iets aan de veugeltjes als ik muziek maakt? Ja. Vinden die dat leuk? Of, Ja, die gaan ook echt kaballen met zijn tv aanzet. Daar beginnen die graad. Dat is Maar geen... als ik aan het blozen ben, Ja. dan kon die een beetje tegen Ja, gas geven. ja, met tv ook hetzelfde. Dan gaan die ook... Besticht dat? Nee, oei, nee, kijk eens goed. Dat ben ik toch niet waar mijn mama staat. Je moet doe lieks wel zuiver op die man. Ja, goed. Ja, zeg ik nou iets geks, Mitch? Ja. Nee, toch? Ja, zelf merkt ze dat niet. Hé, maar mam is er niet? Nee, die is er niet meer. Nee. Maar dat was een echte carnavalsvierdag. Nee, dat niet. Nee, die wordt een opvang voor slechtzienden. En dan houden die toen in de carnavalsavond. Ja, en zodoende best ze daar verkleed met carnaval. Maar Jan, ik zoek voor bij de voordeur, zoek ik een dubbele achternaam stond. Simons en nog wat. Ja, Verhaag, ja. Ja, en Ja, Verhaag wordt een meisjesnaam. Simons, maar mijn mam schreef zich Verhaag. Ah, zo. Zo, ja. Dus mam heeft hij vroeger... Ja, dat is het oude huis hier waar ik woon. Ja, dat klopt.
Want ik dacht, ik woon ze met Emus, maar... dat- Nee, ik woon in Helling. Ah, oké. Ja, nee, dat is het oude huis waar ik woon. Hè. En heeft ze nooit een partner gehad? Nee. Dus ze altijd Ja. vrijgezel gebleven? Ja. Maar vindt ze dat niet vervelend? Nee, ik schik me toch heel goed. Ik Ja? ben het gewend. Dus ik heb niet te klagen. Dus ik ken me toch ganz goed de vinger. Dus ik ben zeer content. Ja. En de Hestien Veugeltjes, de Hestien de muziek. Ja, dat is meer wie genoeg hè, eigenlijk. Dus ik ben tevreden wat dat betreft. Als ze nog geen muziek meer zoals kunnen maken. Oh jee, ja, dat wordt een ander verhaal. Dat is zo verschrikkelijk, zie je, jongen. Ja, Lieve spelen. ja, mag je dag. Ja. Dankjewel dat we even binnen mochten komen. Ik vond het Ja. geweldig.